Maar ik moet zeggen, het is wel zo, als je een Vlaming opbelt, klinkt het altijd wel alsof hij een affaire heeft. Zeg maar. Ik bedoel, jullie weten het niet, omdat jullie het zelf zijn, maar ik bel wel eens een Vlaming op. En dan is het, hallo? Ja, met jij jouw stork? Nee, zeg maar. Maar je voelt er alles. Ik ben in een ander huis, dus hou het kort. Ik ben Vlaming geworden. Dat merk ik ook. Ik loop in Nederland met een mondmasker op. Omdat, ja, wij moeten dat hier, weet je. Dit is mijn land nu. Ik ben Vlaming. Wij moeten een mondmasker op. Dus ik loop daar in Rotterdam met een mondmasker. En dan komt een vrouw naar me toe. En die zegt, je hoeft hier geen mondmasker op, hoor. Dat hoef je niet. En ik doe hem zo af en ze kijkt me aan en zegt, doe maar weer op, ja.